Eens in de 4 jaar zien we het op tv met de Olympische Spelen. Maar hier in Nieuwenhagen, in de Bende, gebeurt het wekelijks. Wat zeg ik? 2 wekelijks. En dan heb ik het nog niet over de bronspot en vie. Synchroon zwemmen. Het is een onderdeel van zwemsport Parkstad. Google het vooral. En wij zijn vanmorgen hier om te kijken naar dat synchroon zwemmen. Hoe krijgen de meiden het voor elkaar om tijdens wedstrijden zo'n helemaal klare oefening te doen? We gaan het zien in de Bende bij Zwemsport Parkstad. We praten hier met Mirte en Judith. Je hoeft maar op hun shirt te kijken, dan kun je de namen niet vergeten. En zij zijn trainsters hier van het synchroonzwemmen. Dames, vertel eens even dat synchroonzwemmen. Hoe moeten we ons dat voorstellen? Wij beschrijven het meestal kort en krachtig door te zeggen turnen of dansen in het water. Dus we doen sierlijke of strakke bewegingen in het water en dat dan op muziek. En het heet synchroon zwemmen, omdat je moet proberen om het met je team synchroon te doen. Dus alles tegelijk. En hoe kom je als kind op het idee om dit te gaan doen? Nou, er zijn heel veel kinderen die een ABC-diploma als eerste natuurlijk halen en dan het zwemmen heel erg leuk vinden. Maar ook juist dat dansen erbij willen combineren, het stukje muziek. En dan komen ze wel vaker bij ons terecht en dan vanaf 6 jaar kunnen ze zo instromen. Ja. Ik denk dat hier gebeurt het in de Bende, Nieuwenhagen, Landgraaf. Jullie zijn onderdeel van het grotere zwemsport Parkstad. Hè? Maar ik denk niet dat dit op veel plaatsen gebeurt. Nee, het is geen sport zoals het voetballen dat je bijna in elke gemeente hebt. Wij zitten dan in Parkstad. In Maastricht heb je nog een vereniging en in Sittard en in Nederweert. Dat zijn een beetje de verenigingen in Limburg. Dus dan zie je inderdaad, het zit best wel verdeeld over onze regio. En hier in de Parkstad zijn wij de enige. Ja. Ja. En hebben jullie over belangstelling te klagen? Of zijn er toch wel kinderen die dat, zo te zien, die dat willen? En nou, het is wel een beetje een onbekende sport. Dus synchroon zwemmen, dat weet niet iedereen. Dus we zijn wel actief om dat bekend te maken en kinderen daar ook mee kennis te laten maken. Want we zijn altijd blij met nieuwe leden. En op die manier proberen we dan ook een beetje de sport wat bekender te maken. Ja. Als je het nou hebt over het niveau, je zegt al, in Limburg heb je eigenlijk, of in Zuid-Limburg, laten we ons daar even toe beperken, heb je maar een beperkt aantal clubs. Is er wel iets van competitie onderling, wedstrijden? Ja, de competities zijn zo verdeeld dat we met Limburg, Brabant en Zeeland samen, zijn dan regio-wedstrijden. Dus in Brabant zitten bijvoorbeeld weer wat meer verenigingen, want vroeger was het alleen Limburg. Maar we zijn inderdaad in grotere regio's gaan zwemmen, zodat we meer zwemsters in het bad hebben liggen, zodat je ook echt competitie hebt. Ja, dus die wedstrijden zijn er. En wat ik tot slot nog van jou zou willen weten, Judith, is als je het ziet gebeuren, ik zal maar zeggen, de uiteindelijke uitvoering, dan denk je, dat is mooi bedacht en zo. Maar ik kan me voorstellen dat bepaalde bouwsteentjes zijn, zeker bij de jonge kinderen, waar je heel eenvoudig begint en dan, vertel jij het maar. Ja, dat klopt wel inderdaad. We beginnen natuurlijk gewoon met een stukje basis, een stukje techniek wat ze onder de controle moeten hebben, waarbij spanning in het lijf wel heel erg centraal staat, maar ook hoe zorg je ervoor dat die benen boven water blijven als je met je hoofd onder zit. En het wordt zo steeds verder uitgebouwd, waarbij zowel conditie, kracht komt erbij kijken, een stukje romstabiliteit, maar ook lenigheid, spagaten en splits, daar trainen we ook op. En dat wordt eigenlijk vanaf de jongste categorie steeds verder uitgebouwd tot de senior. Dan kan je ook diploma's verhalen. Dus je begint voor een diploma met wat simpelere dingetjes en elk diploma wordt een stapje moeilijker. Oké, dat is een beetje de opbouw dan van het ding. En jullie zullen ongetwijfeld ook als zo'n kleine murmeltjes zijn begonnen en doen het nog steeds, ook actief. Ik niet meer, maar Judith is weer teruggekeerd. Ja, ik ben sinds dit seizoen weer begonnen. Ik heb ook een paar jaar gewoon alleen op de kant gestaan en nu dit seizoen weer terug het water in. De comeback van Judith. De comeback, ja. We gaan het zo zien. Nee. Succes. Dankjewel. Nou dames, wat goed. Is dat erg moeilijk?
Het valt al mee. Soms is het lastig, soms niet. Maar hoe lang hebben jullie erover gedaan om dit voor elkaar te krijgen? Ja, wel een maandje. Ja. En gewoon steeds herhalen en opnieuw oefenen. En dan weet je het vanzelf. De trainster regelde het hier allemaal. Ja. En ga je er ook mee op wedstrijd straks op? Ja, we hebben zelfs nu al wedstrijden. Wanneer? Oh, ja, nou, dat boeit ook niet, maar weet je wel waar jullie naartoe gaan dan? Nee, ook niet. Nee. En jij weet wel dat jullie gaan winnen? Ja, zeker. We hebben in januari ook al iets, toch? Oh, wat is in januari? Dan hebben we een show en een winter. Show? Ja. In het water neem ik aan. Ja. Hey, dan willen we jullie niet langer ophouden. Dan moet je hard trainen. Hè? Veel succes. Ik vind het hier hartstikke leuk, maar dat getik met die lepel, dat gaat me een beetje op de wekker. Kun je daar niet eens mee stoppen? Nee, dat kan niet, want de meisjes doen dan een dansje op de tel. En ze horen het als ik tik op de trap. Ah, zo. Ja. Petra hier naast me is trainster en volgens mij best wel al lang. Ja, allang. 18 jaar? 18 jaar. En steeds hier in die heerlijke warmte van het zwembad. Ja. Petra, wat we net gezien hebben, dat zijn geen beginnelingen. Hè? Nee, dat zijn geen beginnelingen. Dat waren de senioren. Dus die zijn minimaal 16 plus. Dus junior en senior bij elkaar. Dat zijn meisjes die in een ploeg zwemmen en ook al langer zwemmen. En er zijn ook meisjes bij die zich voor de limieten hebben gehaald. Dus sommige uitvoeringen kunnen dan ook al op de Nederlandse kampioenschappen worden gezwommen. De ploeg gaat dit jaar niet naar de Nederlandse kampioenschappen, maar er zitten bijvoorbeeld wel 2 duetten in die wel naar de Nederlandse kampioenschappen gaan. En dan moet je limieten voor halen. Dus je moet dan bij de competitie kun je een aantal punten halen en die moet je halen, wil je naar de Nederlandse kampioenschappen kunnen. Ja. En als jullie zelf moet inschalen op Nederlands niveau, waar zit je dan ergens? Wij doen het heel goed. We zijn een redelijk kleine vereniging, maar we doen het supergoed. We hadden vorig jaar in de Age 1, dat is 9 tot 12 jaar, hadden we een Nederlands kampioen. Maar het feit dat we al meiden hebben die zich plaatsen voor de Nederlandse kampioenschappen is gewoon al heel goed. Ja, en als je nu, ja, dat is natuurlijk een beetje onzin, maar Olympische Spelen, Parijs, daar zitten dan echt alleen zeg maar de 2, 3 beste landelijke synchroonzwemmers. Ja, er zijn er gewoon een paar in Nederland. Er zijn gewoon 3 verenigingen in Nederland, 2, 3. Die hebben gewoon altijd de top. En daar zitten de toppers. Die zitten ook dicht bij het vuur, eerlijk is eerlijk. Die wonen in het westen. Er zijn de beste trainers. Daar is ook een vereniging die heeft een topsportstatus. Dus die kunnen meer, die hebben meer. Maar wij houden ons heel goed staande in het Nederlandse, in het nationale. Ja, absoluut. Ja, oké. Een laatste vraagje nog. Het lijkt erop dat dit een sport exclusief voor meisjes is. Is dat zo? Nee, het is ook voor jongens. Het is voor jongens wel moeilijker. Het is een beetje een technisch verhaal, omdat ze vaak minder sierlijk zijn. Maar om goed stabiel te zijn heb je het opdruk en het opduwpunt nodig. En dat moet heel stabiel zijn. En het sierlijke houdt vaak jongens weg, want dan worden de jongens vaak geplaagd, want dan zijn het mietjes. Maar er zijn een paar jongens in Nederland die ook deze sport beoefenen, absoluut. En op hoog niveau zeker. In Amerika is een mixed duet, is een man en een vrouw. En die zwemmen op heel hoog niveau. Ja. Nou ja, oké. Ik zou zeggen, volgend jaar zijn de Olympische Spelen, maar 4 jaar daarna weer. Hè? Dus Dan weer. onbegang, hè? Nou, vooral het plezier. Het plezier is het allerbelangrijkste. Dat klopt helemaal. Dankjewel, Peter. Alsjeblieft. Elise en Merle die gaan dus naar het Nederlands kampioenschap. Dat wil dus wel wat zeggen. En dat is in de categorie... Senioren. Ja, senioren, maar welke? Dit is duet of... Ja, klopt. Duet synchroon zwemmen. Dat wil zeggen dat jullie wel heel goed zijn als je naar het Nederlands kampioenschap gaat. Ja, we trainen er wel veel en hard voor, ja. Hoe hard en hoeveel moet ik dan aan denken? Nou, ik denk dat we wel rond de 10 uur per week zitten. 10 uur per week? Oké. En met net zo'n glimlach als nu? Ja, altijd.
Ze waren in januari ergens, die kampioenschappen, klopt dat? Ja, eind januari. Volgens mij 27, 28 januari. Dat wil zeggen dat we nog 2 maanden hebben. Moet er nog veel worden bijgeslepen? Er moet vooral nog wat aan conditie gedaan worden, ja. Want conditie is belangrijk om dit te doen, gewoon om zo lang mogelijk onder water te blijven. Of ja, waarom is conditie belangrijk? Ja, om eigenlijk wel het hele nummer uit te kunnen zwemmen. En ook aan hoogte te kunnen werken en strakheid. En daar heb je er wel extra conditie voor nodig. Ja. Want ik heb ook wel eens onder water gezeten. En dan heb je altijd het idee dat bewegingen veel gemakkelijker gaan dan uit het water. Maar dat is misschien maar een inbeelding. Maar het kost toch veel kracht, dus begrijp ik, zo'n oefening. Ja, het is soms wel vermoeiend, ja. Nou ja, dan willen we jullie eigenlijk niet lang ophouden. Want we hopen wel eind januari in de krant te lezen dat jullie Nederlands kampioen zijn geworden. Succes! Ja, heel erg bedankt. Dank je. Dames, jullie zijn ook vol in training. Jullie worden hier gedrild tot kampioenen. Vertel eens aan jullie medemeisjes in Parkstad waarom dat ze lid moeten worden van deze zwemclub. Ja, zwemmen is een unieke sport. Ja, niet veel mensen doen het. En je combineert heel veel verschillende dingen. En het is gewoon een leuke sport en ook een leuke teamsport. En je maakt ook veel nieuwe vriendinnen. Dus ja, zeker doen. Oké. Heb je daar nog iets aan toe te voegen? Ja, ze heeft eigenlijk alles al gezegd. Maar het is eigenlijk echt een hele leuke sport. En ik heb het zelf ook gevonden en ik vond het ook heel leuk.